Goedenavond dames en heren, van harte welkom. We zijn vanavond op Scheveningen en een hele bijzondere plaats. En we hebben een bijzondere livestream vanavond. We brengen een muzikaal eerbetoon aan de verdronken windsurfers. Er is een enorm drama hier plaatsgevonden en wij proberen met onze muziek de mensen een hart onder de riem te steken. Een boodschap meer te geven dat er ook na het leven een nieuw leven mag zijn. Dat we daarop mogen hopen. Ik ga vanavond improviseren op het prachtige orgel in de Oude Kerk. Over liederen die te maken hebben met de storm, maar ook met de zee. Ik begin straks met ruwe stormen mogen woeden, onder andere. Ik heb vanavond medewerking van Carina Bossenbroek, panfluit. Johan Krins zingt, Johan Petersen zingt en Andries Stichter. Ik denk dat we er met elkaar een hele mooie avond van kunnen gaan maken. En ik hoop dat jullie ervan genieten. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor alle donaties waardoor we het werk van de livestreams kunnen voortzetten. Want zonder uw steun, zonder elkaars steun, zijn we niets. We gaan er wat moois van maken. Geniet van vanavond op Scheveningen.
En zo is het onze muzikale doel om vanavond hier vanuit Scheveningen mensen tot steun te zijn. De mensen hier in Scheveningen die zoiets verschrikkelijks hebben meegemaakt. Maar ook iedereen over heel de wereld. Want we hebben kijkers van wijd en zijd. Van Afrika tot Canada. Maar ook veel vanuit Nederland gelukkig. Ik heb vanavond, zoals ik al zei net, een aantal geweldige zangers bij me. Dat zijn mensen die zijn lid van mannenkoor De Gouden Stem in Waddinxveen. Johan en Johan en Andries. En Andries Stichter die gaat nu voor ons zingen Psalm 116. En dan met name begint Andries bij dat prachtige couplet wat gaat over ik lag gekneld in banden van de dood. Maar dan bouwt hij straks op in vers 10 naar een prachtige climax. Andries Stichter met Psalm 116. Psalm 116, een psalm die we ook heel vaak zingen bij een mannenkoor De Gouden Stem. Wat op dit moment even stil ligt, helaas. Maar toch, deze zingende mannen die vertolken ook namens hun geliefde koor deze prachtige psalm. Carina gaat voor ons spelen op haar
panfluit. Heer, u bent mijn leven, de grond waarop ik sta. En in deze moeilijke omstandigheden is het wel eens alsof de grond voor onder je weggeslagen wordt. Maar dan is het toch mooi als je zo'n lied als dit mag meezingen vanuit de huiskamer. Heer, u bent mijn leven, in de bewerking van Noortje van Middelkoop. Heer, u bent mijn leven. Prachtig lied, een prachtige solo. Heer, u bent mijn leven. En nu gaan voor ons zingen Johan en Johan. Johan Krins en Johan Petersen. Twee mensen waar ik ook in deze periode heel veel aan te danken heb. Mensen die altijd klaarstaan op de achtergrond om te steunen bij de livestreams. Maar ook zeker Johan Krins, die heel veel werk doet voor de koren, wat nu even stil ligt. En toen dacht ik van, hé, dan gaan deze mannen een prachtig lied zingen. En dat is Houd mij vast. En Houd mij vast is een Finse melodie.
En de tekst van het eerste couplet is: ik ben een schip in de storm dat de haven niet vindt. Houd mij vast, spreek mij aan als uw kind. Johan en Johan, en begeleid op panfluit met Houd mij vast. Prachtig lied, ik ben een schip in de storm. En ik ga nu een orkest spelen, wat eigenlijk naadloos aansluit qua tekst op het vorige lied. En dat gaat over scheepke onder Jezus hoede, in combinatie met O eeuwige in macht. En dat O eeuwige Vader sterk in macht is eigenlijk een beetje het volkslied van de zee. Wiens arm betoont der baren kracht. Die wijst de grondloos oceaan de hem gestelde perken aan. O wil verhoren onze bee voor hen die zijn in nood op zee. Een improvisatie over scheepke onder Jezus hoede en o eeuwige Vader sterk in macht.
vaak in deze prachtige kerk met mijn mannenkoor uit Waddinxveen. We hebben hier cd-opnames gemaakt. We hebben hier altijd het traditionele Passie Paasconcert. Dat kon in verband met de crisis helaas niet doorgaan. Een lied wat dan ook vaak geklonken heeft in deze kerk, dat is Ziet in blinde razernij. En Andries die zingt bij het mannenkoor ook heel vaak de solo's. En hij gaat nu voor ons zingen dat prachtige lied. Ziet in blinde razernij, tuimelende vloeden. Hulp nog haven is nabij in dit onweerswoeden. Ook een lied wat weer mooi aansluit op het thema van deze avond en op de improvisatie hiervoor gespeeld. Andries Stichter met Ziet in blinde razernij. Andries Stichter. Andries zingt al heel veel jaren bij mijn koren.
Ooit kwam die binnenlopen als jochie bij mannenkoor Comforza in Woerden, waar ik toen dirigent was. Later bij de Gouden Stem, bij de Formation en ook tegenwoordig bij de Urker Mansformatie. Andries Stichter, de bas. We gaan weer luisteren naar Carina. En zij speelt voor ons het prachtige The Rose. En ik volgde de berichtgeving omtrent het bericht van het verschrikkelijke ongeluk wat de 5 surfers zijn overkomen. En toen stond ik ook bij het maken van het programma stil hierbij. Want eigenlijk is ook de roos een symbool voor iets of iemand waar je zo ontzettend veel van houdt, van gehouden hebt. En daarom nu in ons programma het prachtige, gevoelvolle The Rose. De Roos. Indrukwekkend. Mooi. We gaan weer luisteren naar zingen. En de mannen van de Gouden Stem gaan met z'n drieën het prachtige Lichtstad met uw palen poorten zingen. Johan Ries. En ik zou zeggen, als u het kent, zingt u het uit volle borst mee. Het prachtige lied, die bewerking van de Urker-dirigent Meindert Kramer, Lichtstad, met uw palenpoort een wondere stad zo hoog gebouwd. Thank you.
Ja, altijd weer een prachtig lied. En ik hoop dat jullie het thuis ook uit volle borst hebben meegezongen. Op het orgel nu weer een improvisatie. En dat is een wat meer ingetogen, meditatief moment. Een lied wat zeker ook, gezien het thema van de avond, van toepassing is. Een improvisatie over als je in nood gezeten geen uitkomst ziet, wil dan nooit vergeten, God verlaat u niet. Ik begin heel mineur en later bouwt het op naar het refrein eigenlijk. Hè. Schoon storm en woeden, ducht toch in kwaad, God zal u behoeden, u toeverlaten. Improvisatie over als je in nood gezeten. En nu gaat Andries weer voor ons zingen. En hij zingt een prachtig hedendaags lied. Verberg mij nu onder uw vleugels, Heer.
Ja, in dit prachtige lied gaat het ook over de oceaan als die haar krachten toont. En we gaan weer luisteren naar Carina en zij gaat een prachtige bewerking spelen over het lied Halleluja, eeuwig dank en ere. Feestelijk lied, halleluja, eeuwig dank en ere. We gaan weer luisteren naar de tenor Johan Petersen. En Johan die kwam op een dag samen met zijn vader John bij het mannenkoor in Nijkerk. Christelijk streek mannenkoor Noordwest-Veluwe. En die, ja, toen was hij een jaar of 18 denk ik. En hij zei van nou, ik vind het wel leuk om samen met mijn pa bij het mannenkoor te komen zingen. En soms haal je in één keer pik je er dan zo'n talent. En Johan is eigenlijk geen talentje, maar een talent. Een geweldige tenor. En hij zingt op dit moment eigenlijk bij alle koren waar ik dirigent van ben. En hij zingt ook prachtige solo's. En een paar weken geleden waren we ergens en toen zong hij dat lied over de voetstappen in het zand. Ik was vanmiddag ook nog even hier aan de kust. En toen dacht ik er ook aan, dat prachtige lied. Ik droomde eens en zie ik liep aan het strand bij lage tij. En Johan die gaat dat nu voor ons zingen. Luister u naar de prachtige tenorstem van Johan Petersen.
Ja, en we hopen ook met zo'n prachtig lied en met alles wat we vanavond bij u in de huiskamer gebracht hebben, tot steun te mogen zijn. Dat is zeker vanavond de opzet van deze avond geweest. Spontaan georganiseerd, samen met de familie Buis. En samen een prachtig programma samengesteld. We waren hier zeer welkom in de Oude Kerk in Scheveningen. En ik hoop dat we hiermee tot steun mogen zijn voor heel veel mensen en ook harten mogen raken. Waar je soms met woorden niet binnen kunt komen en tot steun kunt zijn, kan je dat wel met muziek. En zingen is twee keer bidden. En daarom gaan we ook zingen te besluiten. Met een lied wat alles te maken heeft, ook met deze prachtige plaats aan de zee. Wat we ook vaak zingen met de Urkermannen, maar wat ze op Scheveningen natuurlijk ook heel vaak zingen vanuit het hart. Ik zwierf eenzaam en bang op een zee van verdriet, zo ver van de veilige kust. Dat prachtige lied, De Haven van Rust. Nou, na dit lied sluit ik nog met een korte orgelsolo af. Die gaat over Psalm 107, zij die de zee bevaren. En daarvoor wil ik mijn goede vrienden heel erg bedanken voor het zingen. Ik wil Carina bedanken voor het prachtige panfluitspel. En ik wil u thuis bedanken voor het kijken, voor de massale belangstelling voor ons programma. En ik wil u ook heel erg bij voorbaat bedanken voor een donatie, een vrije gift, om het werk wat we hier doen te blijven doen de komende tijd. Aanstaande dinsdag zijn we in Zeist. Een dubbel concert met Hans Schippers. Maar voor nu geniet u nog van De Haven van Rust en daarna uitleidend orgelspel of op Psalm 107, zij die de zee bevaren. En ik eindig weer met de woorden van mijn lieve dochter. Het komt goed, want wij hebben elkaar. En voor straks wel te rusten.